Wist al wat paaien is? Als het ien on het paaien bist on het verliezen, dan dorst hij best om een oor Safir te krijgen dat die leuk vindt. Oh. En dat paaien, dat werkt het allerbeste in Nou, onjip zeewetter. Dat vindt de jerring te meesten. Want als een jerring on het paaien is, dan is hij ijzer on het voortplanten. ja. Dan bevrucht het jerringmansie het jerringwiefke. Een goed paaiplak van onjip zeewetter is dus van levensbelang voor de jerring. De jerring, die het voor de kust van Usland libbert, zwemt alle jaren naar de Doggersbank ta om te paaien. Ja. Dat is een mooi onjip-plak, maar een heel eind voort. De Doggersbank luidt zo'n 250 kilometer linksboven de Waterland. Zo. Een knap eind zwemmen dus, voor dat jerringje. En alle jaren weer. Oei. En dat vindt de zelfs eigenlijk ek. Lever zou de jerring dichter bij huis paaien. In een mooie, onjippe zee. Ja. En die hienen wij ook altijd in ons loon. De Zuiderzee. Ja. De Zuiderzee wie het perfecte plak om te paaien. En dat dienen de jerrings ek massaal. Miljoen zwommen er naar daar. Vooral naar het gebied onder de Lemmer. Ja. De binnenverhaal dat de viskers maar boten gewoon vers kwamen te zitten tussen de visken. Zo volle wieren het er. Zo. Maar toen maakte in 1932 de aansluitdiek een eind aan het feest. Ja. De Zuiderzee, waar het IJssel maakt, en het wetter, waar het zwiert. En daar hadden de jerrings net van. Nee. Dus konden ze hier net meer te lonen. Eens net eerlijk vanzelfs. Wils wij nou makkelijker naar Noord- en Zuid-Holland rijden kunnen, maar de jerring 100 kilometers om. En die had het in zijn auto. Nee. Vies dat boek om in te gaan? Klik dan op de rode button en abonneer op het YouTube kanaal. Check your